Alle 16 miljoen Nederlanders, Jo en ik, worden rekken door de bezuinigings. Dat boodschap hier kenning in de Beatrix vanmiddag bij het uitspreken van de troonrede, de officiële presentatie van de miljoenennota. Zo werd Stakkermier de keerkracht voor alle Nederlanders flink minder en met het tal van verzendings, met name in de zorg, rekken houden met drastische bezuinigings. En voor Friesland wordt geen uitzondering maken. Wel kan dus provincie profiteren van de positieve aandacht voor het onderwijs in de troonrede. Nevens de koningin toont de economie al wel veerkracht, die de uitgangspositie van ons land toch positief maakt. Verslagjouwer Onno Valkenaar is op dit stuit in Den Haag en peilde de eerste reacties van de oppositie. Onno, ik kan me net voorstellen dat de grootste oppositiepartij, de PvdA, blij is met deze vaststellen. Nou, de oppositiepartijen ben er ik net blij mee. Ze weten het natuurlijk al een skofke, want verleden week een tongetje lekte in en uit. En ze vinden dat dit kabinet verkeerde keuzes maakt en te volle bezuinigt op de zorg. Het enige dat nog net bekend weer, dat weer de troonrede van een beetje. Maar ik hoe die troonrede weer de teleurstelling bij de Partij van de Arbeid. Er zit natuurlijk geen neus in. Maar mijn gevoel weer natuurlijk, ze zijn echt in die opnames. Ik denk het is maar een magere opsomming van een aantal maatregelen die we nemen moeten om dus begroting gezond te maken. Dat is op zich belangrijk. Maar ik mis het toch wel echt, het grote verhaal. Geen één woord over cultuur, geen één woord over sport, geen één woord over de landbouw. We hebben een heel belangrijk exportland. Heel belangrijk voor de innovatie vanuit de landbouw. Geen één woord over natuur, dierenwelzijn. En dat zijn toch uiteindelijk wel de dingen waarvan ik zeg, die heb ik heel erg te maken met beschaving. We hebben Grutsko binnen. Ik denk, wat is hier aan de hand? Ja, de beide Frieske staatssecretarissen, Halbe Zielstra van de VVD en Joop Asma van het CDA, binnen mij verantwoordelijk voor de vaststelling in de miljoenennota. Onno, hij zei ik nog wat positiefs voor Friesland te melden? Nou ja, alle bewindslieden, en die hield zeker ik van Joop Atsma, die haar als zo'n oude tongetje verbieden. Een beetje het puntje van de tongen moesten ze uitbieden. Want je jaren dan 4 dagen lang al die kritiek komt door je heen. En zij vinden dat ze een positief verhaal te vertellen hebben. Dan is Joop weer het een poelpentoer om deze begrutting rond te krijgen. En hij is er eigenlijk wel grutskop. Ik vind dat het is een poelpentoer om een zaak van wat te krijgen. Het is dreig. Nou, als niet weet hoe het erbij zit met de economie. Alles zit onder druk. Europa, de crisis, had ik zien weerslag in Nederland. En dat tegelijk het kabinet besteed is om een sluitende begroting te presenteren. Inclusief het pakket om bezuinigings voor de komende jaren. Ja, daar ben ik wel grutsk op, want als niet weet dat er toch wel bezuinigen willen mat. Ja, en dat je dan in die zin daar erg recht houden kennen op een paar essentiële dingen, dat is gewoon heel verstandig. Ja, het vertrouwen in Friesland, in het kabinet Rutte, is volle lietser als in andere provincies. Dat blijkt uit een nagelnije enquête van het programma 1 Vandaag. Het kabinet krijgt een 4,4 als rapportcijfer. Hetzelfde cijfer geldt voor Mark Rutte zelfs. De Friesen niet ontevreden binnen, maar ze vooral lulk hoe de bezuinigingen is in de zorgsector. Onno, waarom is Friesland zoveel kritischer als de rest van Friesland? Nou, ik denk dat Friesland toch wel een lietsbietje een oorpolitiek landschap had. Als je maar naar de statenverkiezingen van Vlinie, doe wat in Friesland de Partij van de Arbeid de grootste partij. Nou, in de Tweede Kamer is de VVD de grootste partij. Dus ja, een liberale premier, dat is voor een heel soort Friesen. Ja, wordt hij net echt bezoeken als uw premier. En dan is het natuurlijk ook nog een bijzonder kabinet. Met de PVV erin. Heel soort CDA'ers in Friesland hadden moeite met die gearworking bij de PVV. Dat ja, dit kabinet is voor een heel soort Friesen net echt uw kabinet. Ja, en oorsom liek het dat ik wel een beetje zat te wijzen. Oké, Onno Valkenaar in Den Haag, dank u wel voor uw bijdrage.